Limburgse boeren raken miljoenen kilo's frietpatatten niet kwijt. Patatten, miljoenen kilo's patatten liggen te wachten om slecht te worden. Bij boer Karel in Mille, bij Riems bijvoorbeeld, ligt 1,2 miljoen kilo. Bij Marlutje Jakkers, ook burgemeester van Herstappen trouwens, goed voor 70 inwoners, daar ligt 2,5 miljoen kilo te wachten om slecht te worden. En niemand wil ze. Eten we dan niet genoeg frieten? Het probleem speelt zich op grotere schaal af. Zo was de oogst te goed. De boeren gooiden 60 ton per hectare. Maar de contracten met de industrie waren maar goed voor 35 ton per hectare. Dat betekent dan 25 ton op de vrije markt. En zoveel aanbod zorgt dan weer dat de prijs instort. De vraag uit het buitenland nam tegelijkertijd ook even sterk af. In China en India neemt de eigen aardappelteelt bijvoorbeeld ook toe. En dan hebben we nog weer problemen zoals oorlogen en Donald Trump. Resultaat? 0 euro per ton frietpatat. Tja. De prijs, dat is één ding. De patattenstapel die bij de boeren blijft liggen, dat is nog een ander. Want niemand wil ze komen halen. En ze zelf gaan transporteren of laten liggen, dat kost de boer nog meer geld. Goed voor de beesten dan misschien? Ook daarvoor moeten ze eerst nog gewassen worden, wat de boer ook 15 euro per ton zou kosten. Over heel Vlaanderen ligt 800.000 ton aardappelen in bewaringsloodsen. Als je dus niet weet wat koken, er is sowieso ergens een patatje dat op jou wacht.